Dit is zo mooi aan het best. Ze zijn lief. Ze zijn zo betrouwbaar. En zo lief. En zo reist die aan. Onze ezels komen uit Frankrijk. Dat is een Frans ras. Er zijn wel 20 ezelrassen. En dit vinden wij een prachtige ras. Ophouden, doe. Ik deed niks. Nee, wij vinden het een prachtig ras. En ze ben je echt zo lief. Het echtpaar is eens een beetje vreel op de besten. Een leefde die 15 jaar geleden begon maar een jedje cadeau van Marleen om Pim. De keppel ezels is intussen uitwaaide. Achter huis staan er nou 4 besten. En dat smiet soms nog wel wat nuivere reacties op. Ik word er een beetje flauw van. Ja, want dat is de besten wat te kwart. Ze zijn een pinter. Echt oza pinter. En het wordt altijd nog... Er wordt altijd nog zijn, ze binnen dom en ze doggen neer wat, ze binnen looi. Dat is weer net weer. Het rent gist warm op de Iependai, maar dat hoeft van de organisatoren ook net. Stadig gewoon komen de meesten bij de Huizendel en dan moet er vanzelfs van dichtbij kennis maken worden. Wat is hier zo mooi aan ons beest? Nou, ik vind het gewoon heel charmant. Hele lieve ogen heeft hij. Oh, wauw. Hoe heet hij? Ursul, wauw. Ja, deze is wel heel groot hoor. Dus maar ik vind het wel bijzonder, ja. Wat is er zo bijzonder aan? Nou, gewoon dat zo'n dier vertrouwen in jou heeft en dat je ermee kan samenwerken. En dat je de weg ermee uit kan, de rit op en genieten. Het is voor het eerst dat de Iependai houden wordt. Al met al binnen er enkele tiental meesten op aankomen.